welkom terug. Bedankt voor al de likes, shares en al de messages. Ja, het is gewoon, ja, het is januari en het is de tweede week. Dit is de energy reading voor januari, 11 januari tot en met 17 januari 2016. En het is de tweede week in januari van 2016 en het is de week of de gerechten. En ja, het is de tweede week in het jaar en de gerechten kwam op. En dit is echt zo leuk, omdat de energies, omdat het is de jaar van de kamer. De gerechte komt zoveel keer op, omdat je zit je kamer om te kleren. En de gerechte is hier samen met de raad van fortune ook om te zeggen, je zit je kamers om te kleren en het komt goed. Het is al een week van de lucht. Het is een week van de lucht. De trefwoord is justice. Het kleur is blauw. En de archangel voor deze week is Archangel Raguel. En hij zegt, lees wat hij zegt. Hij zegt, fairness and just decision. Do what you know is right. Stand up for your beliefs. En dit is zo prachtig, omdat ja, als justice komt, dat betekent dat een situatie in je leven dat je voelt onterecht over, komt nou terecht bij jou. Dus kijk, in ons leven, we meemaken en hanteren onterecht situatie in ons leven. En nu komt justitie om te zeggen, ja, het komt goed. We gaan hier goed even bekijken. Dus als ik hier bekijk, het gaat over u als een individual, maar ook je zit samen te werken. Het kan je partner zijn, het kan zakenrelatie, het kan je werkgever. En ik ken een werkgever of een werknemer, allebei kant op. Maar dit gaat over een onttreksituatie dat was in je leven en nu komt het goed. Als ik ga even door met het lezen. De eerste dag, dat is de 11 maandag, de 11 januari 2016. Ja, de gehangde man kwam. En als hij is hier, wat dat zegt, is dat er zit zoveel situatie in je leven. En het is de eerste week van het jaar. En je gids wil jij gewoon, en je boekenleiders wil jij gewoon even rust nemen. Want het is dramatic dingen zitten gebeurd en alles opeens en alles in één keer. En ze zegt, neem even gerust. Ga eens even in meditatie. Ga eens even yoga doen. Neem even gerust op maandag. Oké, je gaat zeggen, ja, ik moet werken. Ja, dat klopt, iedereen. Maar neem de tijd om even gerust in jezelf. Oké? Dinsdag 12 januari 2016 kom dood, transformatie. En wanneer de dood komt op, dat betekent dat iets wat zat je dwars in je leven, gaat gewoon uit je leven en iets nieuws komt binnen. Het is een nieuwe beginning, weet je. En transformatie is dingen wordt veranderd. Dus een situatie dat was daar, het wordt veranderd, het wordt eindelijk, een eind komt daaraan en iets nieuws komt daarbij. Op woensdag 13 januari komt ja, ze is hier en ja, weet je, het is zo goed met die energy lezen en die energie van de dag, omdat dat geeft je de element van de dag. Wie is daar om je te helpen en waarom? En maandag krijg je de gehangde man en vandaag krijg je even geduld. Omdat, ja, ik weet, daar is zoveel dingen gaan, maar heb even geduld, want in de tijd dat je geduld neemt, je wordt beschermd door je engel. En alles wat je zit om te vragen,
staat achter de veil om te verwerken in je leven. Dus geef even geduld op woensdag. Op donderdag 14 januari komt de duivel en dat is best wel zo, omdat het is een week van gerechten. En daar zit gewoon, weet je, moet je het zo kijken. Het is een energie. Iets onttrekken is bij u gebeurd en daar zijn mensen die zitten met een ego-base en mensen die wil gewoon gelijk hebben. En wat gebeurt hier is dat daar zijn altijd mensen met een ego-based energy en lower vibration die zit tegen jou om te werken. En wanneer de dove komt op, het is gewoon mensen die zitten je tegen te werken. Dus werk daarmee en gewoon stuur liefde en naar de situatie. En vraag Archangel Michael en Archangel Raguel, which is de engel van deze week, om jou te helpen in deze situatie. Op vrijdag komt de toren. En als de toren komt, dat betekent dat iets wordt uit je leven getrokken. En het is goed, het is oké, laat maar los. Want als je het loslaat, het is een kamer hier. Dus heel veel dingen, je gaat mensen achterlaten, je gaat situatie achterlaten. Laat maar los op vrijdag. Want op zaterdag zaterdag de 16 januari komt de star uit. En ik hoop dat de mens jullie zit dus hele energy dingen om te snappen. Wanneer alles slechts is gebeurd, komt altijd zoiets als Snoopy. Zie dus de universe zie je als een kleine kind. Maakt niet uit hoe oud je bent, maar de universe zie je als een kleine kind. En wanneer opzet is in je leven een mishap en allerlei situaties en dingen worden uit je leven getrokken, die geef je een Snoopy. En de Snoopy is altijd de star. En ik zeg de mensen, gewoon hou tijd, het komt goed. Op zondag komt de maan en ik moet je waarschuwen voor de maan op zondag, omdat het is de element voor de week is de lucht. En als de lucht is hier en de maan komt op, het is psychic, illusie. Dus als met andere mensen zit je tegen te werken, komt het heel sterk aan. Dus je moet jezelf beschermen op zondag 17 januari. Oké? Daarbij hebben wij de overall team voor voor deze week. En de overall team voor de tweede week in januari is de lovers. De lovers. En wanneer de lovers komen op samen met de justitiekaart, dat betekent dat een situatie dat je hebt mee te maken met die energie van justice. Dus weet je, de situatie moet weer justice. Het kan de WW-uitkering of iets mee te maken met de overheid of een rechtszaak of een scheiding of whatever. Of een zakelijke relatie die misschien jullie twee hebben zaken en het gaat niet goed dat jullie besloten om uit elkaar om te gaan. Dan komt samen de justitie en de lovers card. De lovers card dat betekent niet altijd dat het gaat over je relatie. Het gaat over zakelijke relatie, ook een relatie met de organisatie. De engel die daarbij is gekomen is de Archangel Samuel, which is the angel of love. En wanneer de lovers card komt op, altijd denk over Archangel Samuel. En dat is de angel of love. En wat situatie gaat in je leven door, moet je gewoon rust nemen. Oké? En vraag Archangel Samuel even bij je te staan. Als we gaan even verder. Ik heb van de John Howard, want ja, het is zo'n zware energie. Ik gebruik de number 11 card van de art van John Holland. En het is detached. Dat betekent, je gaat jezelf vanuit de situatie, trek jezelf van dat situatie. Trek jezelf weg van dat situatie, oké? Detached betekent dat je laat de situatie los, je laat de energie van de situatie los en je vraagt je beschermende angels, guides en zo
om de situatie echt op te lossen. Als je kijkt in de foto, wat is zo briljant, is dat je ziet een pure witte dove die vloog weg. En als je hebt een situatie in je leven en het is wel moeilijk voor jou, laat het los. Want als je blijft daar aan en je zit daarover te praten, je gaat je vriendinnetje bellen, je gaat je kennis bellen, je gaat daarover. Je stuurt gewoon negatieve energie naar de situatie en het wordt niet opgelost. En als je kijkt deze kaart, het is zo mooi, omdat je ziet dat is een vrouw en die heeft een doof. Als je de doof laten vliegt weg, zo wordt de situatie uit je leven ook weggevlogen. En je bent daar beschermen. Als je ziet, daar is de gele licht van Archangel Joviel. Daar is de pure wit licht over jou van Archangel Gabriel. Daar is de blauwe licht van Archangel Michael en de Master Helmore. En daar is de paarse licht van Saint Germain en Archangel Zachiel. Dus je bent beschermen in de tijd van deze situatie. En zo ga even verder. En de volgende kaart dat ik heb, het zegt wedding. Dus is getrouwd. En wanneer deze kaart komt op, het gaat, als je ziet, de kaart van de lovers komt uit. Het heeft mee te maken met de partnerschap dat je hebt met iemand. En een partnerschap is een samenstelling, een overstelling dat je hebt met iemand. En dit is altijd over zakelijke dingen of de WW of iets met de gemeente of zo. Maar deze situatie heb je mee te maken met een union, een connectie met een andere persoon of een andere groep. En dit is wat je zit hier mee te werken. En wanneer iets los is, zoals als je werk, zoals in december was de laatste dag van je werk. En ja, nou zit je in de tussen om een baan te zoeken of voor jezelf te gaan starten. Je krijgt wel een baan en je krijgt wel een samenwerking met iemand om je eigen zaken op te zetten. Dus het komt goed en je gaat iemand krijgen die de universe gaat voor je sturen. En daarmee kan je echt een goed samenwerking gaan opbouwen. We gaan even verder en die volgende kaart dat ik heb, en dit is van die attraction kaart en het zegt grounding. En wanneer grounding komt op, dat betekent dat je moet jezelf even grounden. En hoe doe je dat? Is dat soms een situatie gaat in je leven, dan zit je in de waarde. En wat ze zegt nou, kom tot rust, sta goed met je 2 benen op de grond. En dan ga je accepteren en vraag je gids en je boekenleiders om bescherming in deze tijd. Maar sta echt met je 2 voeten op de grond, oké? Niet gaan zeggen, ja, en dit en zagrijnis en depressie en alles. Nee. Gewoon laat de situatie los en vraag voor hulp dat de situatie wordt opgelost, oké? En de laatste kaart van de soul journey card list. En het is discipline. Dat betekent, mens, dat je moet wel voor jezelf even vasthouden om, kijk, het komt goed, maakt niet uit wat het is en blijven daarin. Positief. Denk gewoon positief. En gebruik affirmation. Affirmations zijn een zin dat je op wil schrijven. Ik hou van mezelf, de situatie wordt opgelost. Weet je kan allerlei verschillende dingen, maar in een positief. En zoiets als, het is gebeurd. En doe het constantly. Constantly plaats de witte licht over jou. Constantly hou de liefde, vibratie in je horen. En dat helpt je om te grounden, maar ook dan hou je een vaste instelling voor jezelf. En ja, het is moeilijk. Het is moeilijk, maar als je weet van tevoren wat is de energie van dat dag, dan weet je wat te verwachten. En niks is makkelijk in het leven, want het is
het is verschrikkelijk als je je baan verloren. Maar aan de andere kant, dit is waar de universe, je engel, je gids en zo zegt. Je bent klaar met deze opdracht. En het is tijd dat je gaat even verder naar de volgende opdracht. En zo moet je het bekijken. Omdat je weet, het is moeilijk. En niet alleen als je je baan verloren, maar als een relatie. Als je een relatie dat is uit je leven weggehaald. En de collega's dat je hebt heel lang mee samengewerkt. Vrienden dat je hebt mee heel lang samen gegaan. Het kan gebeuren, maar soms iedereen komt in het leven samen tegen andere mensen, een andere groep. En wanneer dat situatie is over, laat me los omdat iets anders komt binnen. So het is iedere keer heb je opdracht, iedere keer heb je opdracht en overeenkomst met mensen. En het is niet voor je hele leven. Dus neem even rust als iets komt tot het eind. Laat het los omdat iets veel beter komt. En ik ga zeggen, ik wens je heel prettige weken en namaste.